De overleden vrouw bij Koewacht werd gisteren bij toeval ontdekt door een buschauffeur. Toen is ze opgeschaald uiteindelijk naar een TGO, team grootschalige opsporing. Waarbij heel veel rechercheurs inmiddels onderzoek doen naar deze zaak. En verder in het nieuws vandaag. Rond de 1000 zeeuwen overleden aan corona. En we moeten vooruitkijken in de Hetwingepolder. Goedenavond. Een toevallige sanitaire stop van een buschauffeur zorgde gisteren voor de vondst van het lichaam van de vrouw, even buiten Koewacht. Wie het is en waar ze vandaan komt, is ook vandaag, een dag later, nog een compleet raadsel. Gisteren in de loop van de ochtend is er een stoffelijk overschot van een vrouw hier achter mij, achter het huisje wat u in de verte ziet, aangetroffen. Onder verdachte omstandigheden. De politie kan er nog weinig over loslaten. Het onderzoek is nog in volle gang. En onder de inwoners van Koewacht leeft het enorm. Ja, inderdaad. Op de groepsappjes bijvoorbeeld gaat het wel rond. Klopt. Het enige wat we eigenlijk gezien hebben is via de Facebookgroep dat er iemand overleden is en dat ze die gevonden hebben, maar verder weten we er niks van. Dat zijn je niet gewend hier in het dorp. Dus ja. Het kan overal gebeuren dat er iemand gevonden wordt, maar ja, het is wel heel dichtbij en dat is wel een beetje eng, ja. Rond 1:30 vannacht stopte het onderzoek op de plek waar het lichaam werd gevonden. De politie weet dus nog niet wie de overleden vrouw is en wil niet zeggen of ze in de naastgelegen sloot lag toen ze werd gevonden. We willen niet precies vrijgeven hoe die plaatsdelict eruit heeft gezien. Achter dat huisje is ze in ieder geval gevonden onder omstandigheden waarvan wij denken, ja, daar is toch wel sprake van een misdrijf. Nou loopt die Emmabaan hemelsbreed een kleine 400 meter van de Belgische grens. Wordt daar ook in die richting gezocht? We hebben in ieder geval wel contact met de Belgische collega's. Een Belgische collega is ook aangesloten bij het onderzoeksteam. En we hebben nauw contact met zowel justitie als politie daar. Om ook te kijken, is er daar over de grens ook nog iets te zien? En dan heb je het ook bijvoorbeeld over camerabeelden. Het kan natuurlijk goed zijn dat deze mevrouw uit België komt en niet uit Nederland. Dus daar houden we wel rekening mee, ja. In juli moet het hier eindelijk opengaan. Het Delta Climate Center op de Kenniswerf in Vlissingen. Het centrum wil onder meer onderzoeken hoe Zeeland de klimaatsverandering aan kan en welke nieuwe vormen van landbouw dat oplevert. Het centrum is een van de projecten die is opgezet als compensatie voor de marinierskazerne die niet naar Zeeland kwam. Door strubbelingen tussen de scholen en onderzoeksinstellingen die ervoor samenwerken, was er steeds uitstel. Een tiental bewoners aan de Roelshoekweg in Krabbedijken zitten al een week zonder internet, televisie en vaste telefoon. Bij werkzaamheden is een kabel geraakt, maar de reparatie liet op zich wachten. Nou ja, internet is ook voedsel. Ik heb 3 jongens thuis zitten, die ben er afhankelijk van, zeker voor de school. Ja, dan is het over. En net zoals bankzaken en andere dingen van berichten op je computer, ja, alles ligt gewoon stil. De storing zelf kunnen ze wel begrijpen, maar dat er geen actie werd ondernomen, vinden ze onbegrijpelijk. Maar waarom moet dat allemaal zo lang duren? Dat gaat over zoveel schrijven. Ik vind het gewoon schandalig, zo zachtjes aan. Een storing is niet zo erg. Maar als je een storing hebt die al zo lang duurt, daar stoor ik mijn eigen zelf aan. Want dit is niet nodig. En of het aan de aandacht van Omroep Zeeland heeft gelegen, dat weten we niet. Maar KPN heeft laten weten ervan uit te gaan dat de problemen vandaag nog worden opgelost. Het coronavirus lijkt rond de 1000 Zeeuwen het leven te hebben gekost. Zorgverslaggever Jannes Goedbloed is hier. Hij heeft zich verdiept in de cijfers van het Centraal Bureau voor de Statistiek. Jannes, 3 jaar na de eerste coronabesmetting tijd om de balans op te maken. Maar een exact cijfer kunnen we er niet op plakken, hè? Nee, dat nog niet. Dat is simpelweg nog niet bekend. Want het CBS baseert dat op de overlijdenscertificaten. Daar komt altijd een doodsoorzaak op te staan, ook als het door corona komt. Maar de Zeeuwse overlijdensgegevens over het jaar 2022... die worden pas over enkele maanden bekendgemaakt. Ja, maar toch kom je uit op een getal van rond de 1000. Waar is dat dan op gebaseerd? Nou ja, het aantal coronadoden is dus wel al bekend voor die eerste 2 jaren, 2020 en 2021. Dat zijn er bij elkaar 730. Maar er is nog een ander getal waar je naar kunt kijken, de oversterfte. Simpel gezegd is er oversterfte als er meer mensen overlijden dan het Centraal Bureau voor de Statistiek had verwacht. Nou ja, die cijfers die worden iedere week bekendgemaakt, tot en met vorige week. En als je dat allemaal bij elkaar optelt, dan kom je uit op 822. En als je dan naar die onderlinge verhoudingen kijkt tussen coronadoden en de oversterfte, dan kom je uit op rond de 1000 coronadoden. Ja, wat valt er verder nog op als je naar die cijfers kijkt?
Nou, wat opvalt is dat de oversterfte in Zeeland nog relatief meevalt ten opzichte van de rest van het land. In andere delen van het land gingen er cru gezegd meer mensen dood. Maar er is één opvallende uitzondering. De laatste maanden van 2021 was er hier in Zeeland een hele grote sterftepiek. En Zeeland was ook de meest getroffen regio bij die sterftepiek van Nederland. Je ziet die sterftepiek natuurlijk ook wel degelijk terug in de landelijke cijfers. En als je dat dan naast de cijfers over coronasterfte legt, dan blijkt dat een deel niet alleen door corona verklaard kan worden. En deze onderzoeker van het CBS legt uit hoe dat kan. Voor een deel kan het te maken hebben met het feit dat we toen ook wel weer veel meer met elkaar gingen verkeren, zeg maar, elkaar tegenkwamen. En er andere viruscirculatie op gang kwam die er langdurig niet was geweest. Dus er zijn andere infecties die een rol kunnen hebben gespeeld. Er zijn ook ideeën, daar wijst onderzoek uit het buitenland op, dat er ook indirecte effecten zijn van corona. Het hersteld zijn van corona, dus het hebben doorgemaakt van een moeilijke infectie, zou de kans verhogen 6 tot 12 maanden daarna om te overlijden. En als je dan tegen een ander virusje aanloopt, kan het net de druppel zijn, zeg maar. Ja, allemaal opties, allemaal mogelijkheden. Wanneer weten we nou precies hoe dat is gekomen? Nou, er lopen nu 11 onderzoeken naar de oorzaken en gevolgen van die sterftepiek, onder meer door het CBS. En ze verwachten nog voor het einde van dit jaar hun conclusies te kunnen presenteren. Goed, het is nu 3 jaar na de eerste coronagevallen. Maatregelen zijn laatst natuurlijk helemaal afgeschaald. Betekent dat dan ook dat het nu echt helemaal klaar is? Dat eigenlijk niet. Er worden nog steeds mensen met dat virus besmet. We zijn wel beter beschermd door al die opgebouwde immuniteit door vaccinatie en de besmettingen. En daardoor verloopt zo'n besmetting tegenwoordig minder vaak ernstig. Maar toch, de afgelopen weken was er ook geen oversterfte meer. Is wel belangrijk om te vermelden. Maar er gaan nog steeds mensen aan het coronavirus dood. Net als aan andere ziekten, denk aan de griep. En dus ook door coronavirus. En dat blijft ook doorgaan. Jannes Goedbloed, dankjewel. De vrachtwagenchauffeur die betrokken was bij het dodelijk verkeersongeluk bij Grijpskerk is voorlopig vrijgelaten. Hij blijft nog wel verdachte omdat zijn speekseltest positief bleek. Het zou kunnen betekenen dat hij onder invloed was van drugs of medicijnen tijdens het ongeluk. De chauffeur van de vrachtwagen met zand week uit voor een andere vrachtwagen en klapte daarbij frontaal op een tegemoetkomende auto. Het is nu even rustig bij de slager in Oost-Soeburg, maar Feryat draait over uren. Wil je anders zoiets? De Ramadan begint morgen en hoewel moslims dan tussen zonsopkomst en zonsondergang niet mogen eten en drinken, wordt er toch volop inkopen gedaan. Want ze gaan wel speciale gerechten voor Ramadan klaarzetten. En ze willen ook voorraad hebben in de diepvries. Want tijdens Ramadan willen ze niet zo vaak boodschappen doen. Want met lege maag boodschappen doen is niet zo echt verstandig. Dan koop je wel extra. De hand wordt steeds vaker op de knip gehouden, maar op bepaalde producten wordt nooit bezuinigd. Vooral wordt zoetigheid, dadels en vlees gekocht om te koken, zeg maar, met bot of zonder bot. En gehakt wordt heel veel gekocht. De Ramadan duurt nog tot vrijdag 21 april en daarna begint het suikerfeest. Vooruitkijken, dat willen het Zeeuwse provinciebestuur en de zogenoemde streekholders als het gaat om de Hedwiggepolder. De dijken zijn bijna helemaal afgegraven en na 20 jaar lange strijd wordt het tijd om het nieuwe natuurgebied te gaan waarderen en ervan te gaan genieten. Nu de graafmachines de dijk aan de Westerschelde van zowel de Prosper als het Wiegepolder hebben weggeknaagd, kan het water komen en gaan in wat eens een vruchtbaar landbouwgebied was. Het roept bij gedeputeerde Anita Pijpelink meerdere gevoelens op. Een goed gevoel met wat hier gaat gebeuren, wat hier aan het gebeuren is. De natuur die een stuk terugkrijgt van ons als mensen. De andere kant is natuurlijk, dit heeft een enorm traject gelopen. Daar hebben we heel wat mensen hebben daar pijn van en emotie van. En die begrijp ik, die respecteer ik ook enorm. En ik denk dat we als overheid toch ook echt wel hier lessen uit kunnen trekken. Maar op de vraag welk gevoel, ja, ik voel me hier altijd wel een beetje nietig als mens. Inwoners en belanghebbenden uit de buurt zijn omgedoopt tot streekholders en meegenomen in het project. Dat was nodig, want hun eerste gevoel bij de voorgenomen ontpoldering druiste in tegen alles waar ze voor stonden. Eigenlijk gruwelijk. Het is een prachtig landbouwgebied, hele goede gronden. En we zijn natuurlijk in ons hart boer en daar verdienen we onze kost mee. En dat was ook ons werkgebied. En
Ja, het is en blijft lastig als boer hier om zo'n mooi gebied weg te gaan. Maar het is wat het is. En het heeft geen zin meer om de nieuwe hectares natuur, die onderdeel worden van grenspark Groot Saafdingen, te vervloeken als een chemisch vergiftigde blubberbak. Kwestie van perspectief, zegt de gedeputeerde. Ik snap inderdaad dat mensen die hier nooit blij mee zullen zijn er zo naar kijken. Ja, vogels kun je niet interviewen, maar als je die zou interviewen, die zijn dolblij met die blubberbak. Want ja, daar zit het voedsel in, daar zit alles in wat zij nodig hebben om te floreren. En een kwestie van, zoals u wil, nuchter boerenverstand. De uitgestoken hand van de overheid is niet weggeslagen, maar aangepakt. De provincie Zeeland helpt ons daar best heel goed in. We hebben hele leuke projecten op de rol staan. We hebben een coöperatie opgericht met een aantal boeren voor onze streekproducten op de markt te zetten. En we proberen daar wat goeds uit te halen nu. We moeten echt vooruit. Op deze heuvel verrijst straks een radartoren en kunnen belangstellenden zelf een oordeel vormen over de nieuwe natuur. De stakeholders nemen de horeca voor de rekening. En daarmee is het grootste verdriet weggenomen. Maar het boerenhart huilt af en toe nog een klein beetje. Een klein beetje wel, ja. Ja. In de loop van dit jaar moeten alle graafwerkzaamheden afgerond zijn. Nou, veel regen viel er vanochtend niet, maar er waren ook minder opklaringen dan gisteren. Wel stond er een sterke zuidwestenwind. Morgen blijft er kans op een lokale flinke bui, maar dan overdag wel meer opklaringen dan vandaag. Maximale temperatuur morgen 12 à 13 graden en opnieuw een krachtige wind uit het zuidwesten. En weet u nog, de Hagenees in de uitzending van gisteren, die werd geweigerd bij een sollicitatie in Terneuzen. Nou, inmiddels heeft het nieuws ook de rest van het land bereikt. Het bekende en niet onbesproken Haagse raadslid Richard de Mos wil nu graag dat de burgemeester van Den Haag naar Terneuzen gaat om uitleg te geven over hoe mooi het Haags wel niet kan zijn. Het hele verhaal lees je op onze site en natuurlijk ook in onze app. Ik wens u voor nu nog een hele fijne woensdagavond.